Kijk hier, fiets. Nog een fiets. Vivilien inspecteerden ze nog met doekers. Dit hier voor het eerst met sonarapparatuur en met videomapping. En dat gaat volle rapper als mij een doeker. Wij nemen dus nu boven water nemen we met videomapping op. Het is een soort Google Street View is dat. En onder water hebben we een sonar hangen. En die kijkt dus naar de kademuur. En daardoor heb je dus straks, als we alles samengevoegd hebben, heb je het beeld boven water en onder water heb je in één beeld. Met deze techniek krijgt de gemeente een completer beeld van de conditie van de grijven. Haast 4 kilometer on kade wordt inspecteerd. Dat wordt het 2 dagen. Dat er skiën zo'n kade. Mist de stien uit, komt de zand tussen de vogelwei. En dat is natuurlijk schadelijk voor wat er achter een kade zit. Want nota liep het aardig goed met de Ljouwter stadsgrijven. Er zijn een paar plekken waar wel schade is, maar over het algemeen valt het reuze mee. Er zijn wel plekken geweest waar het veel erger is.